Ja, nou met die shit, maar zwijn van dichtbij dit. Nou, is dat ongeveer net hegen. Zo. En dan is hij 1 meter en 12 centimeter. En zoveel inch. Cool. Dan niet het. Oké, ik dacht ik dat deze ook even. Voor de kinderen. Ga ik niet naar het leger. Spijden is te lied. Nee, ik denk zo'n stukje. Dus ik denk 54 centimeter. Ongeveer. En dan. Zo. Kijk. Nee? Maar ik denk deze 98 of zo. Glendy. Dan deze in meter. Ja, ik denk dat. Zie! Oh. Wat schattig. Hoe dan? Nog een keer. Hier willen. Yveske. Blomke. Bellen. Een Boukje. Hey Bellen. Sweetie. Hey Rijntje. And because I don't want to have Rijntje's pain, I give her medicine. Hopefully it helps you. Elvis. Sally. Rijntje, Sally, Elvis, Rijssie, Tajerijn. Goed zo. Oh, that way, please. Goed zo, Elvis.
Glendy, Spidey and Peach. Hey! Boukje. En Blomke. And that's some kleefkruid. And I thought maybe they like it. Bella. Hey. No? Don't you like it? Yveske is eating it. Sorry. Nee. Doe je. Hey Yveske.
You're very close. And you too. Oh. Nou, bellen. En Boukje. En bellen. Please be careful. Ja.